Almere schijnt de zieligste parken van Nederland te hebben. Deel je die mening? Ik zelf persoonlijk absoluut niet. Ik vind het Beatrixpark bijvoorbeeld een heel mooi park. Ik kom hier wekelijks om weer lekker van mijn rust te genieten, maar ook om te trainen. Ja, het zieligste dat vind ik wel een heel groot woord, want ik moet eerlijk zeggen, ik geniet erg van dit park. Misschien een klein beetje, maar aan de andere kant, een park is een park. Gedeeltelijk wel, ja. Wat onderhoud betreft wel. Nou, ik vind het eigenlijk wel meevallen. Ik bedoel, dit park is best wel groot en ik heb honden, die mogen lekker loslopen. Dus ik vind het persoonlijk eigenlijk wel prettig. Het park zou er niet effectief gebruikt worden, zo zijn het weinig speeltoestellen voor kinderen. Bent u het daarmee eens? Nou, hier niet. We hebben hier een prachtige speeltuin. We hebben de skatebaan en dat wordt erg goed gebruikt, vind ik. Het is een hele mooie heuvel hier waar je lekker kan trainen. Mooi uitzicht. Leuk water is hier. Je ziet hier van alles eigenlijk. In de winter heb je hier een mooie, veel sneeuw dan. Kun je lekker glijden met je kinderen naar beneden. En ik vind het ik deel die mening dus absoluut niet. Ik vind het wel meevallend. We hebben hier een groot speeltuintje in het park zitten. En die vind ik best wel goed onderhouden. De speeltoestellen worden ook steeds vervangen en zo. Dus ik vind wat dit park betreft in ieder geval dat het wel goed onderhouden wordt. Ik ben wel van mening dat het onderhoud wat iets beter kan. Vroeger werd alles goed bijgehouden. Hele bankjes werden weggehaald, werden er nieuwe voor in de plaats gezet. En tegenwoordig misschien door kostenbesparing dat maar een deel wordt gerenoveerd. Ik heb het idee dat hier wel veel gebeurt ook aan onderhoud, dat het er netjes gehouden wordt. En ik heb niet het idee dat ik hier ben dat er heel veel troep ligt of zo. Ja, toevallig daar aan de boom hangt een vlieg, maar voor de rest is het hier altijd netjes. Ik denk dat het te maken heeft met bezuiniging van de gemeente, dat er heel weinig geld beschikbaar wordt gesteld. Bruggetjes waar even een gat in zit, wordt even gauw een plankje overheen getimmerd en dat zit maanden met een bobbel voordat het echt goed gerepareerd wordt. Nee, ik zou het niet omschrijven als een zielig park, nee. Ik loop hier elke keer met plezier, dus nee. Nou, om te zien niet, maar wat onderhoud betreft wel. Nee, ik vind het zeker zielig. Geen zielig park. De mentaliteit nee. Kan wat beter, maar het park op zich is niet zielig. En als het mooi weer is, is het hier altijd druk. Mensen komen er echt wel naartoe.